Parkstad, waar stad en land verweven zijn. Waar de resten van de Romeinen, boeren, kasteelheren en kloosterlingen nog altijd te zien zijn. Net als de kolenmijnen waar in 1974 de laatste kolen uit de grond worden gehaald, waarna de streek van een van de meest welvarende afglijdt naar een van de armste van Nederland. Om het tij te keren worden in 1982 de gemeentegrenzen opnieuw getrokken om de bestuurskracht te versterken. De samenwerking tussen de gemeenten krijgt in 1999 een nieuwe impuls als Stadsregio Parkstad-Limburg wordt opgericht. En het werkt. In Heerlen is de operatie Hartslag succesvol in het terugdringen van de drugsoverlast. En er worden kansen gegrepen, zoals bij de aanpak van de door bevolkingskrimp niet meer passende woningvoorraad, waarbij ook de energietransitie, de openbare ruimte, voorzieningen en infrastructuur worden meegenomen. Grensoverschrijdende samenwerking leidt tot Businesspark Avantis op gecombineerd Nederlands-Duits grondgebied. Investeringen in de vrije tijdseconomie levert Parkstad de internationale WTTC Award op als beste toeristische bestemming wereldwijd. En daar zijn we best trots op. Culturele evenementen zoals Festival Cultura Nova, Dansfestival Schrietmacher en vele murals op gevels en muren ontstaan van onderop. We ademen een nieuwe lente die ook nieuwe partners en activiteiten aantrekt. De eerste internationale bouwausstelling buiten Duitsland komt naar Parkstad. Met nieuwe ideeën over gebiedsontwikkeling en over architectuur. Projecten zoals Superlocal ontstaan, waarmee circulair bouwen zijn intrede doet. En de aanpak van voormalige mijnkolonieën, waarbij bij de renovatie ook oog is voor de culturele en historische waarde ervan. Een nieuwe buitenring die eerst moeilijk bereikbare bedrijventerreinen ontsluit, wordt geopend. De innovatieve Parkstad-aanpak wordt ook buiten de streek opgemerkt. Samen met het Rijk en de provincie Limburg ontwikkelen we de Regio-deal Parkstad Limburg, om het welzijn van de inwoners van onze regio te verbeteren. Aan de ene kant door het inlopen van achterstanden die er zijn ten opzichte van de rest van Limburg. En aan de andere kant door het grijpen van kansen die zich ook door de grensligging aandienen. Met de kenmerkende en gebiedsgerichte Parkstad-aanpak, die vanuit verschillende invalshoeken wordt ingezet. Integraal, gelijktijdig en in samenhang met elkaar, daar waar het meest nodig is. Samen met maatschappelijke instellingen, bedrijven en inwoners investeren we in zowel het versterken van de sociaal-fysieke leefbaarheid als van de ruimtelijke en sociaal-economische infrastructuur. Dat doen we door het herstructureren van de woningvoorraad. Daarbij pakken we tegelijk de openbare ruimte, het voorzieningenniveau, de leefbaarheid en veiligheid aan. Zoals bijvoorbeeld in de wijk Roldukerveld in Kerkrade. Samen werken we eraan om een trendbreuk te realiseren in de hardnekkige achterstanden in onderwijsniveau, inkomen, gezondheid, vitaliteit en kansen op de arbeidsmarkt. Wetende dat dit vraagt om een langdurige aanpak van investeren in vooral de jeugd. In de eerste 1000 weken van hun leven, van geboorte tot en met het toetreden tot de arbeidsmarkt. De brede invoering van de gezonde basisschool van de toekomst is hierin een belangrijk onderdeel. Hiervoor ontwikkelen we ook VI in Kerkrade, als regionaal kennis- en expertisecentrum rondom gezondheid, vitaliteit, levensstijl en arbeidsmarkt. Over de grens heen werken we met de regio Aken samen in het grensoverschrijdende e-bike deelsysteem Velocity en grensoverschrijdende arbeidsbemiddeling. Samen met de Universiteit RWTH Agen geven we invulling aan de ruimtelijke ambities die aansluiten bij het Novi-gebied Zuid-Limburg. Trots zijn we op het in het centrum van Heerlen verrezen Maankwartier. Als een symbool in de verdere transformatie tot culturele hotspot en stedelijk hart van Parkstad. De schop blijft nog wel even in de grond, in Heerlen. Voor verdere centrumontwikkeling onttrekken we overtollige winkel- en kantoorruimtes en brengen daar woonfuncties voor terug. Een kostbare operatie waar een extra woningbouwimpuls hard nodig is. Samen met onze ondernemers, maatschappelijke instellingen en betrokken inwoners van Parkstad blijven we werken aan een sterke regio. Dit doen wij samen, vanuit veerkracht, vertrouwen en verbondenheid.
Zo scheppen we nieuwe kansen voor nu en voor de toekomst. Stadsregio Parkstad Limburg.